ik stip in iemand wat mij niet met zie? Hoe gaat ze move als alle jou achterhou? Hoe gaan het weken zijn nou op regie? Al wat ik doe, ik move. Hoe kan ik stip in iemand wat mij niet met zie? Hoe gaat ze move als alle jou achterhou? Hoe gaan het weken zijn nou op regie? Al wat ik doe, ik move. Soms wel een man opgie, soms raakt aan mijn handen. Most times als ik op vast kijk, bied ik op en dan vaart ik zijn lijn weer. Ik het alleen van move, ik het alleen van ik know. ET is lust voor de beefy, meeste van die jongens is greedy. Meeste van die jongens geen big eyes. Zet ik op een corner, laat test me. Dan moet ik horen, ik zit draggy. Amper te vatten naar mijn lijf weg. Broers ik ga dood, zo bulletproof. Gang is in mijn style. Life voor dit is mijn lifestyle. Poverty life. 5 jaar van nou af, als mijn spotlight. Rol ik het thuis, daarna zit 6 in. Kijk niet toe, dan ik game. Zo ik jou die is met 6 game. T-swing, hoe lang ik stipt in iemand wat mij niet met zie? Hoe gaat ze move als alle jou achterhou? Hoe gaan het weken zijn nou op regie? Al wat ik doe, ik move.